Uh, het boekje staan in allerlei gedichten. Um, um, over, over Twente, Nederlands en uh, over alles wat er in de wereld is. Dus het kan over oorlog gaan of over ja, van alles. En, uh, ik moet zeggen, in plaat noem ik nog één alles. En over Jonkwee, jong, jong, jong worden en uh, het en uh, dat soort dingen. Oh, in Twente is het dialect overal heel verschillend. Uh, Bordenbroekse is heel kort in Almelo, dus wie hebt iets iets stadse dialect. Het is wat dialect, maar uh, het is niet zo plat als uh, aan de grens. Ja, zo mooi weer. Het zal ook zeker wel verdeeld een deel blijven, maar uh, uh, ja, het verbast het, het, het een heel klein beetje. En ja, wie hebt, uh, uh, ik ben nog opgegroeid op, op, op dialect. Toen we school gingen, naar een school, toen toe, toe, toe ik alleen maar dialect. En op school heeft ze dan Hollands bijgebracht. Kijk, onze kinderen dat we Hollands en dat is eigenlijk heel jammer dat je dat hebt. Maar dat is wel zo gebeurd. Ik probeerde met mijn vrouwen plat en uh, dialect en met, met de kinderen probeerde ik Hollands. En uh, ze kunt daar ook wel uh, een beetje plaatsen, maar heel goed het niet. Ik heb een gedicht over een mooi dorpje in Twente. En dat heet Wie Weet Woer. De leur hier in dat dorp die woont heel tevreden. In onmiddellijk mooi Twente op een prachtige steen. Het is een dorpje met de kerk precies in het midden. De plek om te trouwen, te roken en om te bidden. Met een mooi dorpscafé precies aan de overkant. Een bebouwde kom met kern met dorm he het Boerenlaad. Met een voetbalveld, een tennisbaan en zo wat meer. Joubby, een kantine voor de daden drie kwartier. Met een schommel voor kinderen speelt op het plein en met kerst en peeksten een dorpsfeest. Er is een kerkhof, een sporthal, een jordenhuis en een bakker, een supermarkt, een eethuis, benzinekoop, pomp. En een kapper. Een carnavalsvereniging met een prins en een prinses, waar ieder jaar naanden alles voor veel te plaatsen. Een zangkoor, duelorkest of popgroep die muziceert. En lu die op gala, toneel of ergens anders acteert. Nu denk ik, zundorp dorp, dat kan in Twente overal weer. Want die dingen hebben ze meerdere wegens en sinds algemeen. En inderdaad, de vraag bleef: wat voor een dorp en woon? Het dorp noemde Hint, en dan zeg je straks: hoe oh door? Het dorp ligt aan de doorbraak, en onder het al droog. rook, en hoe is het, natuurlijk, dat dorp eerst.